Nou ja, je kunt het eigenlijk in 3 stukken verdelen. Je hebt hele stukken die eigenlijk nog zijn zoals ze 100 jaar geleden waren. Het zijn bepaalde stukken aan de noordkant. Op Westpunt heb je zo'n stukje, maar Oostpunt is dan het bekendste stuk wat nog zo is. En als je daar foto's maakt en dan zeggen mensen van, oh, we wisten niet dat ze 60 jaar geleden al kleurenfoto's kunnen maken. Omdat mensen echt niet meer kunnen voorstellen dat dat nog bestaat. Ja. Dus dat is 1 plek. Dan heb je meer naar het westen. Dat is echt het klassieke verhaal van koraalriffen die achteruit gaan en ja, nou, stikken en steeds minder worden elk jaar. En dan heb je op bepaalde plekken waar zeg maar 20, 30 jaar geen koraal zat en waar het toch heel sporadisch weer een beetje begint te groeien. Waar is dat? Nou ja, je hebt, bij de waterfabriek heb je bijvoorbeeld zo'n plek. Bij Blauwbaai heb je zo'n plekje. Het zijn allemaal maar hele kleine plekjes. Maar ze geven wel aan, van hoe het allemaal precies werkt, weten we ook niet helemaal. Maar het geeft wel aan, als je die koralen een beetje zou helpen, dan zouden ze in principe nog wel terug kunnen komen op een eiland als deze. En dat die plekken die nu kapot staan te gaan, nou ja, als ze daar iets beter voor zouden zorgen, dat dat ja, niet zo erg wordt als op een hoop andere eilanden in het Caribisch gebied. Want er zijn zat eilanden waar koraalriffen helemaal verdwenen zijn en waar de algen zo hoog op de bodem staan. En die zijn hun koraalriffen echt kwijt. En daarmee dus ook het toerisme van mensen die daar komen kijken. Koraalriffen beschermen je kust, dat zijn ze kwijt. Er worden medicijnen ontdekt. Het is de stad waar vissen in wonen, dus ook voor visserij is dat allemaal heel belangrijk. Dus als je die koralen kwijtraakt, dan is het niet dat je alleen maar je koralen kwijtraakt, maar ook alles wat ervan afhangt. Plaatsen waar het slecht gaat, zit daar een ontwikkeling in van dat je zegt een aantal jaren terug was het nog wel zo en nu is er eigenlijk niet veel meer over of zo? Ik bedoel... Ja, daar zijn wel voorbeelden van zelfs hier voorbij Pescadera. Daar hebben we het de afgelopen 20 jaar snel achteruit zien gaan. Het is ook niet echt een hele grote verrassing van de plekken waar je veel mensen dicht aan de kust zit wonen, waar niet heel goed nagedacht is. Maar goed, dat is ook allemaal gebeurd in de tijd. Dan praat je over woonwijken en ook over toeristische ontwikkeling. Ja, precies. En dat is allemaal heel lang geleden al gebeurd. Nu weten we een stuk beter hoe je daarmee om moet gaan. Je ziet nu ook dat er in de stad gewerkt wordt aan betere riolering en dat soort dingen. Dus op zich weten we wel hoe je het probleem zou kunnen voorkomen. En langzaam wordt er op het eiland gelukkig ook een stap in die goede richting gezet. Geeft Carnaby bepaalde adviezen? Op dit moment wordt er inderdaad heel veel overleg gevoerd met de ministers en de beleidsmedewerkers over hoe je zeg maar, voor het beetje geld dat we hier op het eiland hebben, nou ja, toch relatief grote stappen zou kunnen maken om te voorkomen dat het binnen 10 jaar inderdaad allemaal kapot gaat. En dat we dan over 10 jaar zeggen van, hadden we over 10 jaar geleden maar wat beter oplopen letten. Dus voor het eerst is het wel zo dat je zoiets voelt dat er op Curaçao een soort van goede samenwerking aan het ontstaan is met vissers, met de overheid en eigenlijk met iedereen die maar mee wil doen en mee kan doen. Reden voor optimisme? Beetje optimisme.